Ik ben Angela Teunissen. Ik ben 16 jaar en ik kom uit Groesbeek. Ik zing Nederlandstalig, vooral feestnummers. En ik ben nu bezig met een eigen single, die komt binnenkort uit. En de clip die is ook in de maak. En hoe heet die single? Hey mooie knul. En heb je die speciaal voor je vriendje geschreven? Nee, die heb ik nog niet. Maar ja, je weet maar nooit wat er gebeurt na deze single. Nee, inderdaad. Kan altijd komen. En wat voor soort lied is het? Waar lijkt het op? Het is een beetje Marianne Weber en Sineke stijl ertussenin. Dat zijn grote voorbeelden voor jou ook? Thomas Bergen. Dus dat is wel heel anders. Ja, inderdaad. Maar qua zingen zong je altijd al Marianne Weber vroeger? Nou, ik zong eerst wat rustigere liedjes, maar nu ben ik echt wat feestnummers gaan zingen en dat bevalt mij toch echt iets meer. En wat is nou zo leuk aan het op het podium staan? Ik vind het gewoon leuk hoe die mensen reageren en ja, gewoon de reacties. Je doet het toch maar voor die mensen. En heb je al veel opgetreden in het land? Over het algemeen wel, ja. En op wat voor soort feesten sta je dan? Ja, op dit moment nog meer cd-presentaties en ja, gewoon feestjes en zo. Hoe lang zing je al? Ik ben pas echt 3 jaar serieus bezig. Wat zeggen de mensen op school er wel niet van? We hebben een zangeres in de klas. Nou, op school zijn ze echt hartstikke positief en ze steunen me in alles wat ik doe en dat is gewoon hartstikke fijn. Dus de hele klas gaat dadelijk een single kopen. Ja. En dan ga je daarna de hele klas ook nog oproepen om te stemmen op de verzoekparade van TV Oranje? Ja, dat sowieso. Als die mensen nou dadelijk naar jouw clipje gaan kijken, denken van nou dat vind ik leuk, ik wil wat meer over haar weten. Waar kunnen ze dan terecht? Op mijn hives, www.angelateunissen15.hives.nl of op mijn website www.angelateunissen.tk.